ATS HTTV. Yes. Okay. I'm happy to be here again. Ik ben blij om hier weer te zijn. Before I proceed, you have the pointer? Ja, dankjewel. Yes. Okay. Alsjeblieft. Yes, so we can, today we have a special topic. Vandaag hebben we een speciale thema. Okay, we know that this month is the month of investigative judgment. We weten dat deze maand de maand is van de onderzoekend oordeel. So that is what we're gonna talking about. Dat is wat we over gaan praten. Yes, but we're going to take it to in another angle today. Maar we zullen het in een andere hoek gaan bekijken. Yes, so we can understand better what it is. Zodat we beter kunnen begrijpen wat het is. Yes, I think our brothers are busy with the PowerPoint. Ik denk dat onze broers bezig zijn met de PowerPoint. Yes. Okay. In the meanwhile, in de tussentijd, our topic is, I named the topic. Ik heb het thema benoemd. Someone is spying on you. Iemand is u aan het bespieden. From church militant. Van de kerk militant. To church triumphant. Naar overwinnend kerk. And the question is. En de vraag is dan. Am I guilty? Ben ik schuldig? Yes. You can see that on the screen. Je kunt het daar op het scherm zien. Okay. So today we will study. Dus vandaag gaan we dan studeren. One of the most important subjects. Een van de meest belangrijke thema's. Yes. Which is the investigative judgment. Welke het onderzoekend oordeel is. But like I said, we will take it a step further. Maar zoals ik heb gezegd, zullen we het een stapje verder nemen. And make it more applicable for us as individual. En het dan meer toepasbaar te maken voor ons als individuen. And we will extract present truth from it. En dan zullen we ook tegenwoordig waarheid eruit ook halen. Yes, because many times we have learned about 1844. Vele keren hebben wij geleerd over 1844. The investigative judgment has begun. Dat de onderzoekend oordeel is begonnen. But what about when it comes to my name? Maar hoe staat het dan als het mijn naam daar voor moet komen? What shall be the end result? Wat zal het eindoordeel zijn? Of what shall my reward be? Of wat zal mijn recompensa beloning zijn? Yes. Dankjewel. Kijk, ik heb gezegd, goed blijven luisteren, want jullie moeten me ondersteunen. Yes. Okay. But let's go into Daniel chapter 2 and verse 29. Laten we naar Daniel hoofdstuk 2 gaan en vers 29. Daniel hoofdstuk 2 vers 29. Nee, juist. Because what is something that men always want to know? Want wat is het dat mensen altijd willen weten? Yes. Let me just check if this. Okay. Kunt u doordrukken, broeder Ben? Broeder Ruben? Okay. Yes. So we have it on screen. We hebben het op het scherm, dus je kunt ook meelezen van het scherm. Yes. I will read it. It says as follow. Ik ga het voorlezen. Het zegt het volgende. As for you, O king, while on your bed your thoughts turn to what will take place in the future. And he who reveals mystery has made known to you what will take place. Okay, so this king wanted to know the future. Nou, deze koning die wilde weten wat de toekomst inhield. Because he is a king of Babylon. Omdat hij de koning was van Babylon.
But what will be after a couple years? Maar hoe zou het met hem zijn over een paar jaren? Shall be another king will rise? Zal er een andere koning opstaan? Shall I die? Zal ik doodgaan? So future is something that we always want to know. De toekomst willen we altijd weten hoe het daar zit. Yes. So if we check in Matthew 24, Dus als we naar Matthäus hoofdstuk 24 gaan and we see the same principle here, en we zien dezelfde principe hier, but now with the toegepast, disciples. maar nu met de discipelen. It says, and as he sat upon the Mount of Olives, En het zegt, terwijl hij zat op de berg der Olijf, the disciples came unto him privately, saying, kwamen de discipelen in privé bij hem. Ik zal het weer lezen. Het zegt, toen hij op de Olijfberg gezeten was, kwamen zijn discipelen alleen tot hem en zeiden, Tell us when shall these things be? zeg ons, wanneer zal dat geschieden? And what shall be the sign of thy coming and the end of the world? En wat is het teken van uw komst en van de verleiding der wereld? So what they want to know? Dus wat willen ze weten? The future, De toekomst. right? Okay. So God knows our heart, Dus God kent onze harten. but he knows that we cannot see the future by ourselves. Maar hij weet dat wij de toekomst niet uit onszelf kunnen weten. But Kunnen zien. he that knows, Maar hij die het weet, he is the only one who can tell us. hij is de enige die dat tegen ons kan vertellen. So if we look, for example, in Genesis 18, verse 7, En als wij bijvoorbeeld naar Genesis 18 vers 17 zouden kijken. and the Lord said, En de Heere zeide, shall I hide from Abraham that thing which I do? zal ik van Abraham verhuld houden de dingen dat ik doe? And Amos 3:7 says, En Amos 3 vers 7 zegt, surely the Lord God will do nothing, but he revealed his secret unto his servants, the prophets. voorzeker de Heere zal niks in het verborgen houden, maar het vertellen aan zijn profeten, die geheimen die hij heeft. Okay, so God will not leave us in darkness concerning the future. Dus God zal ons niet in de duisternis houden wat betreft de toekomst. In his love and mercy, In zijn liefde voor ons en genade he will like to make us wise unto salvation. wil hij ons wijs maken zodat wij klaar zijn voor de redding. Yes, like we can read, for example, Isaiah 36, Bijvoorbeeld Vers dat we 10. in Jesaja hoofdstuk 46 vers 10 kunnen lezen. declaring the end from the beginning, Vanaf de einde verklaren vanaf het begin. and from ancient times the things that are not yet done, En van de oudheid der tijden de dingen die nog niet zijn gebeurd. so only God can do that. Alleen God kan dat doen. The king had a dream, De koning die had een droom, but he could not remember it. maar hij kon het niet herinneren. So God did that especially God heeft dat expres gedaan, so that he and us can know that he is God. zodat hij en ons, dat wij kunnen weten dat hij God is. And the future is in his hands. En dat de toekomst in zijn handen is. Okay, that's why 2 Timothy 3:15 says, En daarom zegt 2 Timotheus 3 vers 15, and that from a child thou hast known the holy scriptures, en dat van klein af heeft hij de heilige schriften gekend, which are able to make thee wise unto salvation. dat u wijs kunnen maken tot de redding. How many of us want to be wise unto salvation? Hoeveel van ons willen wijs zijn tot de redding? That's why we study. Daarom studeren wij. That's why we are here. Daarom zijn wij hier. Because we want to know how God is going to save us. Omdat wij willen weten hoe God ons gaat redden. And even when we go into eternity, En zelfs wanneer we in de eeuwigheid gaan, this shall be our study book. dat zal dit nog steeds onze studieboek zijn. The story of redemption. The Story of Redemption. A story that we need eternity to learn. Het verhaal dat we in de eeuwigheid moeten leren. Yes. So God in his love give us also the book of Daniel and
Revelation. En dus God uit zijn genade en liefdevolle hart heeft hij ons het boek van Daniel gegeven en Yes. van Openbaring. Because many of us are afraid today to study these books. Velen van ons zijn bang vandaag de dag om deze 2 boeken te bestuderen. Because this book contains beast and dragon, yeah? Omdat deze boeken het hebben over beesten en draken, Strange creatures. vreemde dieren. But this book is a blessing. Eh? Maar Amen. deze boeken zijn een zegen. That's why it says in verse 3 from Revelation 1, En daarom zegt het in vers 3 van Openbaring vers 1, blessed is he that readeth, gezegend zij degene die het leest. and they that hear the word En zij die de woorden hoorden of daarvan, this prophecy, van deze profetie. and keep those things which are written therein. En bewaren hetgeen daarin geschreven staat. Why? Waarom? Because for the time is at hand. Want de tijd is nabij. Okay, so from who is this revelation? Van wie is deze openbaring dan? Who has given this revelation to John? Wie heeft deze openbaring gegeven aan Johannes? Jesus, right? Jezus toch? Yeah. Amen. And so this book is a blessing. Daarom is deze boek een zegen. I hear someone say one time, Ik heb iemand ooit horen zeggen, when Jesus come, wanneer Jezus terugkomt, he will explain it to us. dan zal hij het pas aan ons uitleggen. Let me say, you are too late when you're going to wait till Jesus comes. Ik zei tegen hem, je bent dan te laat als je wil wachten totdat Jezus komt. Yes, that's why we need these books, right? Daarom hebben wij deze boeken They nodig. are very important. Ze zijn belangrijk. And Peter says, En Petrus zegt, in 2 Peter 1:19, in 2 Petrus 1 vers 19, we have also a more sure word of prophecy, we hebben een meer zekerheid in de woorden van profetie. whereunto you do well that you take heed, Het is daarom goed dat je ernaar luistert. as unto a light shineth in a dark place, Als een licht die schijnt in een donkere plek. until the day dawn, Tot de dag and the aanbreekt. day star arise in your heart. En de dageraad in uw hart So opkomt. prophecy give us what? The assurance. Dus profetie geeft ons de zekerheid. Yes, this is not the soothsayer. Er is geen zachte manier om het te brengen. Yeah, but this is prophecy that settles us in truth. Het is profetie die ons in waarheid vergrondt. Yes, and while the world is upside down, Terwijl de wereld helemaal op zijn kop draait, we as children of God dan zijn wij als kinderen van God, are standing on a firm platform dan staan wij op een stevige platform, without moving, zonder te bewegen. because we know Omdat wij weten, the promise is that Jesus shall come again. de belofte dat Jezus zeker terug zal komen. Okay, what does Sister White says? Wat zegt Sister White? There is a need of a much closer study of the Word of God, Het is nodig dat wij nog beter het woord van God bestuderen. especially what book? Speciaal welk boek? Daniel and the Revelation Daniel en de openbaring. have attention as never before. We moeten meer aandacht krijgen, meer dan ooit. The light that Daniel received from God Het licht dat Daniel van God heeft was ontvangen, given especially for these last days. was speciaal gegeven voor deze laatste Are dagen. we living in the last days? Leven we in de laatste dagen? And if it is yes, we need these books. Dus als het ja is, dan hebben wij deze boeken That's nodig. why she keep on saying, let us read En daarom zegt zij, laten we lezen. and study the 12th chapter of Daniel. En de 12e hoofdstuk van Daniel bestuderen. Why we should study this? Waarom moeten wij dat bestuderen? Because it contains the warning that we shall all need Omdat dat de waarschuwingen bevat die wij allemaal nodig zullen hebben. to understand before the time of the end. Om het te begrijpen voor de eindtijden komen. So the last book of the New Testament, Dus de laatste boek van het Nieuwe which Testament, is Revelation, welke openbaring is, the New Testament scripture is full of truth that we need to understand. de Nieuwe Testament is vol waarheid dat wij moeten begrijpen. So when we study Revelation, Dus wanneer we dan openbaring bestuderen, guided by the Holy Spirit,
geleid door de Heilige Geest. Because remember in John 16, Want herinner, in Johannes 16 the Holy Spirit is the one that will guide us in all truth. is het de Heilige Geest die ons gaat leiden in alle waarheden. Not in some truth, En niet in een bepaalde a waarheid little truth, of een beetje waarheid. but it says in all truth. Maar het zegt in alle waarheden. That's why don't be afraid. Open the book En daarom moet je niet bang zijn. Maak het boek open. and pray so that the Holy Spirit can give you this truth. Open your understanding. En bid dat de Heilige Geest deze waarheid geven en uw verstand open kan Yes, maken. because remember in Daniel 9, Want herinner dat in Daniel 9 did Daniel understand the prophecies had Daniel de profetieën in the begrepen? first place? Op deze No. plaats? Nee. But what did Daniel did? Maar wat deed Daniel? He prayed, Hij ging gebed. only pray. Heeft hij alleen maar gebeden? He fast. Hij Yes. ging ook vasten. And then when he was studying the book of Jeremiah, En dan, toen hij de boek van Jeremia was aan het 70 bestuderen, weeks, 70 weeks, is het de 70 weken. 70 years, okay. And then he prayed, En toen bad hij weer. he fast, Hij ging weer vasten. and God sent the angel En toen stuurde God de engel to give him understanding. om hem begrip te geven. So as it was with Daniel, Dus zoals het was met Daniel, it's gonna be us. zal het ook met ons geschieden. Yes, okay. So it says in Revelation 10:11, En dan zegt het in Openbaring 10:11. and he say unto me, En hij zegt tegen mij: thou must prophesy again before many people. En werd tot mij gezegd: gij moet wederom profeteren over nation. vele naties en volken And tongues and kings. en talen en koningen. Okay, so if you don't understand the prophecy, Dus wanneer je de profetie dan niet begrijpt, how can you prophesy? hoe kan je dan de profetie So that's uitspreken? why we as Seventh-day Adventists, Daarom wij als 7-daagse Adventisten, God has given us all these truths heeft God ons al deze waarheden so we can gegeven. present them to the world. Dat wij dat aan de wereld bekend kunnen maken. Okay. So when we read this, it's very important. Dus wanneer wij dit lezen, is het heel belangrijk. In the book Last-day Advent, In het boek De Laatste Gebeurtenissen, de laatste basis. yes, it says the present is a time of overwhelming interest to all living. Het zegt dat de tegenwoordigheid de mensen overwhelming, de juiste woord. Overweldigend is voor de mensen die in dat moment leven, in de tegenwoordigheid. Yes, it says rulers and statesmen who occupy positions of trust and authority. Het zijn de leiders en de staatsleden die op posities zetten waarin men hen vertrouwen. Thinking men and women of all classes. Wetenschappers, denkende mensen van alle klassen, man en vrouw. Okay, look what they say next. Kijk wat hij daarna zegt. They have their attention fixed upon the events taking place about us. Ze hebben hun aandacht gevestigd op de dingen die moeten gebeuren met ons. They are watching the relations that exist among the nations. Ze kijken naar de relaties die bestaan tussen de naties. They observe the intensity that is taken possession of every earthly element. Ze zien de intensiteit die bezit neemt van alle elementen op aarde. And they recognize that something great and decisive is about to take place. En zij herkennen dat iets groots staat te gebeuren en dat beslissend is. En die plaats zal nemen. But what is it that will take place? Maar wat is dat gebeurtenis dat plaats zal vinden? And that is what you and I have to teach them. En dit is wat u en ik hen moet leren. That's why our churches today must be dwelling on these topics. Daarom moeten onze kerken vandaag de dag over deze thema's gaan. Yes. No more bedtime stories. Geen bedtijdverhalen meer. Or Mary had the little lamp. Of Mary had een kleine lamp. We need present truth, We right? hebben tegenwoordige waarheid nodig, toch? Because the people are interested in these topics. Want de mensen zijn geïnteresseerd in deze thema's. And if we don't know them, we cannot share it. En als we ze niet kennen, dan kunnen we ze niet delen. Okay, so when we see the people are protesting all around,
Dus wanneer wij zien dat de mensen overal zijn aan het protesteren. Okay, and we see, for example, this topic that came. En wij zien bijvoorbeeld deze thema die zich voordeed. A guy by the name Joel Webben says, Dan zegt een man met de naam Joel Webben. the Dark Ages was actually a golden age. Dat de middeleeuwse tijden, toen wij dat noemen ze de duistere middeleeuwen, die zegt hij, dat waren gouden tijden. And do we hear that phrase over again, a golden age? Horen wij die frase van de gouden tijden niet keer op keer? Do we hear it over again? Ja, Okay, let's we horen just hear this a little clip. Laten we dan kijken naar deze. The majority right now would say, well, the Dark Ages were terrible, you know, and they're burning witches, you know, and everybody is oppressed by Christianity and by, you know, the clergy, and it was just this horrible time. Whereas at that time, the majority would disagree. The majority during those centuries would say, no, Christendom is great. We love Christ. We love his church. We're making incredible advancements. We've pushed back on the darkness and on driven literal demonic spirits out of northern European tribes and, you know, places and the Americas and, you know, all this kind of stuff, and making incredible progress, incredible discoveries and charting new maps and innovation and inventions. And so I'm of the persuasion that I think the whole idea of the Dark Ages is a psyop. I think that the Dark Ages was actually a golden age. I think that the Dark Ages was actually a golden age, and that the Great Enlightenment is actually the dark spell that has come over the West, and that if anything, we're in the Dark Ages now. The golden age of America begins right now. Okay, so we all have heard it. Dus we hebben het gehoord. The golden age begins when? Wanneer begint de gouden tijd? Nou. Nu. And they call the golden age the dark age. En ze zeggen dat de duistere tijden dat de golden age, de gouden tijden waren. Okay, so when people hear these things, Wanneer mensen deze dingen dan horen, without the knowledge of Daniel and Revelation, zonder de kennis te hebben van Daniel en Openbaring, they will not understand it. dan zullen ze het niet begrijpen. That's why we are here. Daarom zijn we hier. That's why God has chosen us as a people. Daarom heeft God ons uitgekozen als een volk. Because when you see, for example, on the screen right now, Want als je even nu naar de scherm kijkt, this guy has made a book. deze man heeft een boek geschreven. Yes, and in this book he writes, En in dit boek schrijft hij, what if wat als all these inquisitions and dark ages and saying about the Catholic Church, dat al die dingen die ze benoemen van de duistere tijden en de katholieke crusades, wat als? it says, if you read the last line, Als je de laatste regel leest, he said, but what if these deeply held beliefs were all wrong? dan zegt hij, wat als deze geloof dat men zo diep heeft, verkeerd was? So what are they doing? Wat zijn ze eigenlijk aan het doen? They are rewriting the history. Ze zijn de geschiedenis aan het herschrijven. That's why if you don't know your history, Daarom, als u uw geschiedenis niet kent, you don't know where you're going. dan weet u niet waar u naartoe gaat. But thank God we have the book, for example, The Great Controversy. Dank de Heer dat wij het boek hebben, bijvoorbeeld De Grote Strijd. Okay, so that's why we know that Rome cannot change. Daarom weten wij dat Rome niet kan veranderen. Because they in the news, CNN for example, In het nieuws, bijvoorbeeld CNN, they ask for forgiveness daar vragen zij om vergiffenis from the crusades to the Inquisition. van de crusades, de kruistochten en de inquisitie. Yes, so they admit that they did it. Dus ze geven toe dat ze het hebben gedaan. But the other guy says, what if we are wrong? Maar de andere man die zegt, wat als wij het verkeerd hebben? But they said they did it. Maar zij zeiden, ze hebben het gedaan. Okay, so here we can read Pope asked forgiveness for
Pope asks Protestant for forgiveness for persecution. Hier kunnen we lezen dat de paus om vergiffenis vraagt aan de protestanten voor de vervolging. Here we can go over again. En zo kunnen we doorgaan en zien wat de vergiffenis They was. said it themselves. Maar ze hebben het zelf gezegd. We are the ones responsible for all these deaths. Maar dat wij degene zijn verantwoordelijk voor al die doden die gevallen Okay, zijn. that's why when we go back to last day events, En daarom als we teruggaan naar het boek Last Day Events, it says denk de laatste dagen. there are many who do not understand the prophecies of these days. Dat velen begrijpen de profetieën van deze laatste dagen niet. And they must be enlightened. Daarom moeten zij verlichting krijgen, licht krijgen. And now it comes. En nu komt het. Is it the duty of both watchmen and laymen to give the trumpet a certain sound? Is het niet de taak van de wachters en de laymen en de sprekers om de trompet te laten luiden? Yes. And it says, let the watchmen now lift up their voice and give the message Het zegt, laat dan de wachters hun stem opheffen en de boodschap geven which is present true for this time. dat tegenwoordige waarheid is voor deze tijd. Let us show the people where we are in prophetic history. Laten wij de mensen duidelijk laten zien waar wij staan in profetische geschiedenis. So people like Rodney Starks Dus mensen als Rodney Starks and many others, en vele anderen, they must know where we are zij moeten weten waar wij zijn. and what is taking place right now. En wat er nu op dit moment plaatsvindt. Because it says here that Rome cannot change Want het zegt hier, Rome kan niet veranderen. and will not change. En zal niet veranderen. That is his character. Dat is zijn karakter. And who is behind him? En wie staat achter hem? Behind this man of sin? Achter deze man der zonde? Satan himself, Satan zelf. the dragon, De right? draak. Okay. Ja. That's why we read in Daniel 7:25 Daarom lezen we in Daniel hoofdstuk 7 vers 25 that he think to change times and law. dat hij denkt de tijden en de wetten te kunnen veranderen. And I love how the Bible says it. En ik hou ervan hoe de Bijbel het zegt. He think to change. Hij denkt het te kunnen He veranderen. can change it on earth, Hij kan het hier op aarde but veranderen. in the heavenly sanctuary, Maar in de hemelse the heiligdom, 10 commandments stay as it is. dan blijft de 10 geboden zoals het is. For example, Jesus said it also in Matthew 5:17. Bijvoorbeeld, Jezus zei het zelf ook in Matthäus 5 vers 17. That he did not came to change anything. Dat hij niet is gekomen om iets te veranderen. So nothing can change. Dus niks kan veranderen. So in James 1:17, for example, Dus in Jacobus hoofdstuk 1 vers 17 it bijvoorbeeld. says, the Father of lights, which whom is no variableness. So he cannot change. Dus hij kan niet veranderen. In Papiamento it says, no tin sombra de variación. En de papierman zegt er, je kan daar niks veranderen. Yes. Okay, so likewise can the Ethiopian change his skin? En net zo zegt ook, kan de Ethiopische man zijn huid veranderen? Or the leper his spots? Of de leeuwpaard zijn vlekken? Then may you also do good that are accustomed to do evil? En dan kunnen zij die het goede doen, ook het slechte blijven doen. Okay, since God cannot change Daarom als sinds God niet kan veranderen and will not change, en niet gaat veranderen, because God is good, omdat God goed is, amen. he lives in eternity, En hij woont in eeuwigheid. and we see that the devil also won't not change and will not change, En we weten ook dat de duivel niet gaat veranderen en zal niet veranderen. and he is behind Rome, En hij staat achter Rome. and Rome can also not change, En Rome ook niet kan veranderen. because this man of perdition Want deze man van verdoemenis, will go into the lake of fire. hij zal in de rivier van vuur gaan. Okay, that's why you and I have to choose. Daarom moet u en ik kiezen. On which side are we? Aan welke kant staan wij? Like Joshua 24. Zoals Josua hoofdstuk 24. I will read only the last part of the verse. Ik zal alleen de laatste deel van de vers lezen. Oh, sorry, 15. It's better. Josua hoofdstuk 24 vers 14 tot en met 16.
Yes. And if it seem evil unto you to serve the Lord, En als het u lijkt dat het slecht is om de Heer te dienen, choose you this day whom you will serve. dan kiest deze dag wie u gaat dienen. And Joshua said, okay, I made my decision already. En Joshua zei, ik heb mijn beslissing But al as for genomen. me and my house, Want voor mij en mijn huis, we will serve the Lord. wij zullen de Heer dienen. And how about you? En hoe staat het met u? So everybody must take their decision. Dus iedereen moet hun beslissing nemen. Joshua could not take that decision for them. Joshua kon die beslissing niet voor hun They nemen. had to take that decision for themselves. Zij moesten voor zichzelf de beslissing maken. Who will you choose today? Wie zullen wij vandaag kiezen? That's the great question, right? Dat is de grootste vraag, toch? Okay, so it says here, he think to change God's law. Dus het staat hier, hij denkt dat hij Gods wetten kan veranderen. He, for example, Jesus is the way, the truth and the life. Bijvoorbeeld, Jezus is de weg, de waarheid en het licht. Okay, and it said now people have to lost. People have lost the way. Het zegt, de mensen hebben de weg verloren, kwijtgeraakt. Yes, Zijn verdwaald. that's why Jesus says, for example, in John 14:6. En daarom zegt het bijvoorbeeld dat Jezus in Johannes, het moet Johannes 14:6 zijn. Yes, I made a mistake there. Ik heb een foutje daar gemaakt. Okay, so Jesus is the way, Dus Jezus is de weg, the truth, de waarheid and the life. en het leven. Okay, that's why we need Jesus to guide us. Daarom hebben we Jezus nodig om ons te leiden. And where is the way? En waar is de weg? In the sanctuary, right? In het heiligdom, ja? Psalm 77 verse 13. So Psalm 77 vers 13. Jesus wants to guide us in the sanctuary. Daarom wil Jezus ons leiden in de heiligdom. Why? Because there forgiveness take place. Want daar kunnen wij vergiffenis krijgen. So okay, that's why we know then Daarom weten we dan why Satan attacks God's law waarom Satan dus Gods wet aanvalt. and try to change it also. En ook probeert om het te veranderen. Because if you find the law, Want als je de wet vindt, you may find the wrong law je de verkeerde wet kunnen vinden. or with missing pieces. Of dat er delen daarvan So ontbreken. he do all in his best Dus hij doet zijn hele grote best. so we can accompany him in the hell's fire. Zodat wij samen met hem in het vuur kunnen gaan. Okay, so how many days will this power hold down the system of the sanctuary? Nou, hoeveel dagen zal deze macht dan de heiligdom proberen te onderdrukken? This truth. Deze waarheid. Okay, Daniel 8. En dus Daniel hoofdstuk 8. Okay, and if we go, okay, let we go to verse 10 also. Laten we dan eerst naar Daniel hoofdstuk 8 vers 10 gaan. Okay, it says, Daar zegt het. and it was great, even the host of heaven. Ja, het was grootheid, zijn grootheid reikte tot aan het Heer des hemels. And it cast down some of the host and of the stars to the ground, En hij deed er van het Heer, namelijk van de sterren, ter aarde vallen. and stamped upon them. En hij vertrapte ze. He magnified himself, Zelfs tegen de vorst van het Heer even to the prince of the host. maakte hij zich groot. And by him the daily sacrifice En hem werd het dagelijkse offer was ontnomen. taken away. And the place of the sanctuary was cast down. En zijn heilige woning werd neergeworpen. And the host was given En de eredienst werd gegeven, him against the daily sacrifice in overtreding ingesteld tegenover de dagelijkse offer. by reason of transgression. En hij, ja, Ja. ja, Nederlands is anders. En een eredienst werd in overtreding ingesteld tegenover het dagelijkse offer. Okay. Ja. And it cast down the truth to the ground En hij wierp de waarheid ter aarde. and practiced it and prospered. En wat hij ook deed, het lukte hem. Okay. So we are in trouble. Dus dan verkeren we in The een probleem. world is in trouble. De wereld
is een probleem. They don't have the compass, which is Jesus. Ze hebben de kompas niet wie Jezus is. And even if they find Jesus, En zelfs als ze Jezus zouden vinden, they don't have the sanctuary message. dan hebben ze de heiligdomsboodschap niet. And even if they find the sanctuary, En zelfs als ze de heiligdom zouden vinden, they find the 10 commandments with missing parts. dan vinden ze de 10 geboden met missende delen. So the devil tried in all the ways to hinder salvation. Dus de duivel heeft op allerlei manieren geprobeerd om de redding te verstoren. Do you see why God has raised Seventh-day Adventists? Ziet u nu waarom God de zevende dag Adventisten heeft laten opstaan? And God gave us this message of the sanctuary as the center pillar of truth. En dat God ons deze waarheid als de middenpilaar heeft gegeven van waarheid. Yes. And when you take out that pillar, En als je die pilaar zou wegnemen, imagine what will happen to the building. bedenk maar heel goed, wat zou er dan gebeuren met het gebouw? If that is the central pillar, Als dat de middenpilaar is, the building will dan zal, collapse. dan zal het gebouw binnenvallen. Do in you know elkaar that? vallen. Yes, that's why Satan used people inside our own denomination En daarom gebruikt Satan mensen in onze eigen midden, in onze eigen denominatie, to cast down this truth. om deze waarheid onderuit te halen. But thank God there are people awake today, En dank God dat er mensen zijn die wakker zijn vandaag. like this church, Zoals deze kerk, that put this month to study this subject. dat deze maand gekozen heeft om deze thema te bestuderen. Yes, and here we can see, for example, thy way, O God, is in the sanctuary, En hier kunnen we zien dat het zegt, uw weg is in de heiligdom. and I am the way, the truth, and life. En ik ben de weg, de waarheid en het leven. No man can come unto the Father but by me. Niemand kan tot de Vader komen, maar door mij. Okay, very, very important, right? Dat is heel, heel belangrijk. Okay. So we're going to read this part. Let me just see. Okay. It says here in Daniel. Het zegt hier in Daniel, hoofdstuk 8. Okay, so the question is, how long? De vraag is, hoe lang? Okay, verse 13. Vers 13. It said, then I heard one saint speaking, and another saint say unto the certain saint which spake. En toen hoorde ik een heilige spreken, en een andere heilige zeide tot degene die gesproken had. And the question is, how long En de vraag is, hoe lang shall be the vision concerning the daily sacrifice? zal dit gezicht gelden, het dagelijkse offer en de ontzettende overtreding? And the transgression of desolation, En het ontzettende overtreding. to give both the sanctuary and the host to be trodden under foot. Het prijsgeven van het heiligdom en het vertrappen van het Heer. And he said unto them, En hij zeide tot Daniel, unto 2300 days, 2300 avonden en morgens, then shall the sanctuary be cleansed. dan zal het heiligdom in rechten hersteld worden. Cleansed from what? Van wat gerecht worden? Okay. Gereinigd worden. Okay, that's a question we're gonna answer. Dat is een vraag die we gaan Shortly. beantwoorden. Okay. Kort. So 2300 days, Dus 2300 dagen. which is years in prophecy. Wat eigenlijk In literal jaren years, zijn sorry. letterlijke jaren zijn in profetie. And on the end of it, En aan het einde daarvan the sanctuary will be cleansed. zal de heiligdom gereinigd worden. Okay, so we now are living after 1844. Dus wij die nu leven na 1844, So we are living in the period dan leven wij dus in een periode, in de of dagen, yes, a cleansing period. in het schoonmakensperiode. And also we call it the investigative judgment. En wij benoemen het ook als de onderzoekend oordeel. So while God tried to cleanse the sanctuary, Terwijl God de heiligdom is aan het reinigen, what will we be asking God for? wat zullen wij dan God vragen? Lord, cleanse me also, Heer, reinigt mij ook. because our body is a temple, Omdat onze lichaam een tempel is. and God wants to dwell inside us. En God wil huishouden in ons.
So that's why it must be clean. En daarom moet het gereinigd zijn. Do you remember when Jesus entered the earthly temple Herinnert u toen Jezus in de heiligdom op aarde liep? and they find them doing business in God's house? En hij vond dat zij daar zaken waren aan het doen in Gods huis. And Jesus turned over the tables Jezus die draaide alle tafels om. and said, "You make my father's house a den of thieves." En zeiden dat zij zijn vader zijn huis een plaats van rovers heeft gemaakt. Because my father's house shall be called a house of prayer. Want mijn vaders huis zal een huis genoemd worden voor gebed. So Jesus cleansed that sanctuary by that time. Dus Jezus heeft toen de tijd die heiligdom schoongemaakt. And that's why our sanctuary also must be cleansed. Daarom moet onze heiligdom ook schoongemaakt Yes, worden. the same work that happened up there in heaven Hetzelfde werk dat daar geschiet in het hemel, is the same work that must be done here moet in us. ook hier in ons geschieden. Because it says in Revelation 14:4 Want het zegt in Openbaring 14 vers 4 that we must follow the lamp dat wij de lam moeten whether he volgen, goes. waar hij ook gaat. So is he interceding for us? Hij is dus aan het bemiddelen voor ons Are we in investigative judgment? in het onderzoekend oordeel. Lord, show me my life. Heer, laat mij mijn leven zien. Show me my sins. Laat mij mijn zonden zien. Help me to overcome. Help me ze te overkomen. Help me to get victory over sin. Help me om overwinning te halen over de zonde. Yeah, so here we see, for example, I cannot go through all. Let me skip that. Revelation 14 verse 7. Hier zien we een paar slides dat ik over moet gaan vanwege tijd. En openbaring hoofdstuk 17. Yeah, 14:7. 14:7. Okay, it says, saying with a loud voice, fear God and give glory to him, for the what? The hour of his judgment is come. 14:7. Ja, ik zit in Corinthians, ik denk... Okay. And worship him that made heavens and earth and the sea and the fountains of water. En hij zeide met luide stem, vrees God en geef hem eer, want de uur van zijn oordeel is gekomen. En aanbid hem die de hemel en de aarde en de zee en de waterbronnen gemaakt heeft. Yes, so that is what we must prophesy again. En dat is wat wij opnieuw moeten blijven profiteren. Everything that Jesus does in the heavenly sanctuary is for our salvation. Alles wat Jezus doet daar in de hemelse heiligdom is voor onze redding. The tarry in time De tijd dat het neemt is for us to repent. is voor ons om ons te bekeren. Because remember, if God come quickly, Want herinner, als God te snel zou komen, what about us? wat zou er dan met ons gebeuren? If we are not in a repented state Als wij niet in een bekerende staat gevonden worden and still in sin, en nog steeds zijn aan het zondigen, what shall be our verdict? wat zal dan de oordeel over ons zijn? Okay, it says here, let me just go. Okay. It says, at the time appointed for the judgment, En het zegt, de tijd dat weggezet is voor de oordeel, the close of the 2300 days in 1844, het sluiten van 320 dagen in 1844, began the work of investigation and blotting out of sins. en daar begon de onderzoekend oordeel en het weghalen van zonde. Yes. Okay. All who have ever taken upon themselves the name of Christ, Blotting out is het wissen van zonde. En elk een die op hunzelf Christus zijn naam heeft opgenomen, both the living and the dead are to be judged. moeten de levende en de doden samen geoordeeld Out of worden. this thing which were written in the books according to their works. Naar wat geschreven staat in de boeken, naar hun werken. Okay. So everything that you and I do Dus elk ding dat u en ik doen, are written in a book. staat geschreven in een boek. Okay. So, let me just go rapidly. Laat me snel doorheen gaan. Okay, so the devil is there also, Dus de duivel is daar ook. running through and fro in the earth, Dat naar voren en naar achter loopt in de aarde. from walking up and down in it. Van over hem heen te lopen. He does not stop. Hij stopt niet. Okay, he is the accuser of our brethren. Hij is de aanklager van onze So mensen. while God wants to declare us just,
Dus terwijl God ons rechtvaardig wil verklaren, Yes. He is trying to accuse. No, he cannot be judged. He has Probeer- stolen. probeert hij ons aan te klagen van nee, hij kan niet rechtvaardig veroordeeld worden, want hij heeft gestolen. Yes, he speak evil about his brethren at the church. Hij heeft slecht gesproken over zijn broeder in de kerk. So he will try to do all his best Hij zal zijn best doen om that you cannot make heaven. dat je de hemel niet binnen kan gaan. Okay. Now, next. Nu, het volgende. It says, Ellen White says in the book Great Controversy, Dat zegt Ellen White in het de boek De Grote Strijd. a prayerful study of the Bible would show Protestant the real character of the papacy. Als men biddend de Bijbel zou bestuderen, dan zou de protestanten de ware karakter van de pausdom zien. And will cause them to abhor and shun it. En dan zouden ze het ophouden en shun. En dan zouden ze hem haten. Dankjewel. But many are so wise in their own conceit that they feel no need of humbling seeking God. Velen denken in hun eigen wijsheid dat ze God niet nodig hebben en het niet hoeven te zoeken. And they may be led into the truth. En zo worden ze niet geleid naar de waarheid. Okay, they are ignorant of God Ze zijn ignorant, kennen God niet and the power of God. en de macht van God. Okay, we'll skip on down to this part. The papacy En dan laten we naar de onderste gedeelte gaan. De pausdom is well adapted to meet the wants of all these. die is in staat om al deze dingen die de mensen nodig hebben te voldoen, te vervullen. Yes. Listen to this very carefully. En luister heel goed naar dit. Those who would be safe in their merits. Zij die gered zullen worden in hun doen. Okay, let me just go. I jump too fast. Ik ben te snel naar beneden gegaan. It is prepared for two classes of mankind. Het is klaargestoomd voor twee typen mensen. Embracing nearly the whole world. Wat de hele wereld eigenlijk in omvat. Dankjewel. Yes. And who are these two classes? En wie zijn deze twee klassen? Those who would be saved by the merit. Zij die gered zullen worden door wat ze gedaan hebben. And those who would be saved in their sins. En zij die gered zullen worden in hun zonde. Here is the secret of its power. Daar is het geheim van zijn kracht. I just put it very bigger here so you can see it better. Ik heb het heel groot gemaakt zodat je het beter kunt zien. And here many of us know this. En velen van ons kennen dit. You go to a priest Je gaat naar een priester. and you will tell him your sins, En je what you gaat have done. jouw zonde vertellen wat je And hebt he gedaan. says, I forgive you, etc., etc. En hij zegt, ik heb je vergeven, et cetera, So they et cetera. trying to imitate the work of Jesus. Dus ze proberen het werk van Jezus te imiteren. But the difference is, Maar het verschil is, the Bible said that Jesus did not sin. maar de Bijbel zegt, Jezus heeft niet gezondigd. But that man over there Maar die man daar, is a sinner. hij is een zondaar. So he cannot forgive sins. Hij kan de zondes niet vergeven. He need to be forgiven Hij moet vergeven worden. by Jesus. Door Jezus. We all need to be We allemaal. forgiven. We moeten vergeven worden. That's door why Jezus. we must prophesy again. Daarom moeten we opnieuw profiteren. And God, that's why in a special sense, En daarom op een speciale manier Seventh-day Adventists has set in the world as watchmen and light bearers. zijn de 70 Adventisten in het wereld gezet als wachters en lichtdragers. And it says, see, to them has been entrusted the last warning And for that- a perishing world. En daarom is aan hen de laatste waarschuwing vertrouwd voor de wereld die vergaat. On them is shining wonderful light from the word of God. Op hen schijnt de prachtige licht van de woord van God. They have been given a work of most solemn importance. Ze zijn een werk gegeven van solemne waarheid. Yes. The proclamation of the first, second and third angel message. Het openbaar maken van de eerste, tweede en derde engelboodschap. There is no other work Er is geen ander werk of so great importance. van zulke grote belangrijkheid. They are allowed nothing else to absorb their attention. Ze zouden niet moeten toestaan dat iets anders hun aandacht afpakt. Okay.
So I'm gonna skip a little things because I see the time is flying. Ik ga een paar kleine dingen voorbij gaan, omdat de tijd is aan het vliegen. Okay, let me just jump here and there. Ik spring eventjes voorwaarts. Okay, so it says here, so in the what? Het zegt hier, wat? Dat in de profetieën Okay, the future is open before us. wordt de toekomst bekendgemaakt aan ons. As plainly as it was open to the disciples by the word of Christ. Zoals het duidelijk werd gemaakt aan de discipelen van Christus. Yes, it says the advent, let me just see, the advance connected with the close of probation. Het zegt dat de gebeurtenissen die verbonden zijn aan de sluitings van de tijd van genade. Yes. And the work of preparation for the time of trouble. En voor het werk voor de voorbereiding van de tijd, voor de moeilijke tijden, Are clearly brought to view. wordt duidelijk in het zicht gebracht. But multitudes have no more understanding of these important truths. Maar de publiek, de grote volk, heeft niet meer, hebben geen betere begrip van deze belangrijke waarheden. Than if they had never been revealed. Zeker als ze nooit zouden geopenbaard worden aan hem. Yes, Satan watched to catch away every impression. Satan die staat te loeren om alle impressies weg te halen. That will make them wise unto salvation. Die hen wijze zou kunnen maken tot de redding. And what is his object? En wat is zijn doel? That the time of trouble will find them unready. Dat de moeilijke tijden hen onvoorbereid zou vinden. Okay. Ja. Yes, I will jump. Ik zal nog een keer springen. And then we go to a very important part before we close. En dan gaan we naar een hele belangrijke deel voor we sluiten. Okay. So God wants us to come to him. Isaiah, here it is. Come on. Hier is het. God wil dat we tot hem komen in Jesaja. Because he wants to reason together with us. Hij wil samen met ons tot een oordeel komen. It says, through your sins be as scarlet. Het zegt dat door onze zonen zijn we geroepen. Nando ben escalata. Oh, wacht, laat me ja, Korama beter is uitleggen. escalata. Yes. Ze zijn rood als scharlaten. Yes, they shall be as white as snow. Ze zullen wit als sneeuw worden. Do they be red like crimson? Als zouden ze rood zijn als karmozijn, They shall be as wool. ze zouden wit worden als wol. So God wants us to come to him, Dus God wil dat we tot hem komen. not to a man, Niet tot een man, a een mens. earthly priest, Of een wereldse priester, pater. but to him Maar tot hem which is in heaven, die in de hemel who is. is interceding for us. Die voor ons is aan het bemiddelen. So that's why we see here the correct understanding of the ministration En daarom zien we hier dat de correcte begrip van de ministerie in the heavenly sanctuary in de hemelse heiligdom is the foundation of our faith. is de fundering, de basis van ons geloof. That's why this must be taught all over. En daarom moet dit keer op keer weer geleerd worden. Yes, because Christ is cleansing the sanctuary. Want Jezus is de heiligdom aan het And you see, schoonmaken. while he is doing that, Terwijl hij dat is aan het doen, the worshippers on earth shall careful review their lives. zouden de aanbidders hier op aarde grondig hun leven moeten Yes, onderzoeken. and compare their character with the standard of righteousness. En hun karakter vergelijken met de standaard van gerechtigheid. Because why? Why? Waarom? Because we can die before the close of probation. Want wij kunnen sterven voordat de genadetijd is gesloten. Or be alive when Jesus comes. Of we kunnen in leven zijn wanneer Jezus terugkomt. Okay, so do you know that Christ, when we believe, when we first believe, Kunt u nog herinneren toen wij begonnen te geloven? yes, he have sealed us Heeft hij ons verzegeld through his Holy Spirit. door zijn Heilige Geest.
But the sealing is something that we must keep daily. Maar de zegel die wij hebben, moeten wij dagelijks proberen dat te behouden. Until we reach the final seal. Totdat wij de eindzegel krijgen. A settling Verzegeling in krijgen. truth. We moeten verzegeld zijn in waarheid. Both intellectually Geestelijk, and spiritually. intellectueel en geestelijk. That we cannot be moved anymore. Zodat wij niet meer kunnen veranderen. So that's why sanctification also is a daily experience. Daarom is heiliging is een dagelijkse You gebeurtenis. see that? We need the seal of God. Ziet u dat? We hebben de zegen van God nodig. He set us apart when we believe. Hij zet ons apart wanneer wij geloven. But by the close of probation, Maar wanneer de genadetijd voorbij is, those who believed in Jesus, zij die geloven in Jezus, who are in die Jesus, in Jezus zijn, that have the character of Jesus, en ze hebben de karakter van Jezus, will receive this seal. dan zullen zij de zegel ontvangen. Because no one who don't have this character of Jesus, Want wie deze karakter van Jezus niet hebben, who have the character of the beast, en dus dan de karakter van de beest hebben, shall not receive this seal. dus zij zullen deze zegel niet krijgen. So it's not about just keeping the 7-day Sabbath. Dus het is niet alleen maar, het gaat niet alleen maar over het behouden van de Sabbat bewaren. But it's also the character of God. Maar het gaat ook om de karakter van God. Okay, so I'm gonna go here so we ga- can close. Dus ik ga hier naartoe zodat we kunnen sluiten. Okay, here it comes. Hier komt het dan. Okay, when we see this on screen, Wanneer we dit dan op de scherm zien, and recently, en pas geleden, yeah, many of us have Apple, eh? velen van ons hebben een Apple, toch? iPhone, Apple iPhone, iPad, iPad, Mac. Mac. Okay, so what happened is Wat gebeurde? that they were secretly recording every conversation. Zij waren in het geheim elke conversatie aan het opnemen. And people they understood that. En de mensen kregen dat door. And that's why, Apple decided to pay En daarom besloot Apple maar om te betalen because of the lawsuit. vanwege de Yeah. rechtszaak. Lawsuit, dank u. 95 million. 95 miljoen betaalden zij. Why should they pay that amount Waarom moesten zij die hoeveelheid betalen? if they weren't recording anything? Waarom zouden ze dat moeten betalen als ze niks waren aan het They opnemen? know that they are guilty. Ze wisten dat zij schuldig waren. Okay? That's why they decided to pay. Daarom besloten ze te betalen. But you may say today, Stephen, why you brought this up? Maar je kan misschien jezelf afvragen, Steven, vertel me, waarom breng je dit? Okay, it says Apple Siri eavesdropping. Het zegt, de Apple Siri is aan het luisteren. Okay, it says here what it means. Afluisteren, dankjewel. Yes, eavesdropping is the act of secretly or stealthily listening to the private conversation. Dus afluistering is in het geheim of in stilte luisteren naar een conversatie, Yes, een privé-conversatie. Yes. Communication of others without their consent in order to gather information. Of naar communicatie van anderen zonder dat zij het toestemming hebben gegeven in het kader om informatie te verzamelen. Okay, so you may say that is Apple. Je kan misschien zeggen dat is Apple. I'm gonna throw my iPhone in the trash can. Ik ga mijn iPhone in de vuilnisbak gooien. I will buy a Samsung. Ik ga een Samsung kopen. But let me tell you, it's the same. Het is hetzelfde. But my telephone is you see is the black screen you see now. Je ziet dat hij een zwarte scherm heeft nu, hè? Okay, so it is in standby. Het is standby. I will talk to him right now Ik ga nu met hem praten to check if he listens to me om te kijken of hij naar mij while luistert. on standby. Terwijl hij op standby staat. Okay, let me check it. Laat me kijken. Okay, Google, are you listening to me? Oké, Google, luister je naar mij? Sure, but first you'll have to unlock your device. Okay. Ja, maar ik moet eerst jouw toestel... So my device is locked Dus mijn toestel is op slot. on standby, Op standby. but he is listening to me. Maar het is naar mij aan het luisteren. So
Do you know why now you see Elon Musk and also along with Trump? Nu, weet je waarom je nu Elon Musk samen met Trump ziet? They are putting millions of dollars in the AI technology. Ze zetten miljoenen dollars in de AI-technologie. That's because they gonna surveil everybody. Omdat ze iedereen gaan bewaken. So there's no more privacy. Er is dus geen privacy meer. Just that's why we have here in the beginning, Daarom hebben wij in het begin gehoord the golden age has begun, dat de gouden tijden zijn begonnen. which De is gouden eeuwen. the dark ages. Met andere woorden, het is de Dark Ages. And they are telling us, welcome, because in 2030, Ze zeggen wel tegen ons welkom, want in 2030 there shall be no privacy at all. zal er helemaal geen privé meer zijn. See you Geen there? privacy. Is Google constantly listen to our conversation? Zoals dat je als dat ziet, Google luistert constant naar onze conversaties. Every website you go through, Op elke website dat je gaat. every site that you visit is all on record. Elke website dat je bezocht hebt, staat geregistreerd. You see it on screen? Everything online is permanent. Zie je, elk ding online is permanent. How your internet history is a public record. Don't forget this word. Record. Vergeet dit niet, het is een publieke opname. Google keeps a record of everything you search. Google bewaart een opname van alles wat je hebt gezocht. Okay, so we see there is no privacy. Dus je kan zien, er is geen privé. Everything is on record. Alles staat opgenomen. But the question is, Maar de vraag is nu, what about the angel? wat doen de engelen? There we going to go through. What about the angels? Wat doen de engelen? They have everything on what? Ze hebben alles On record also. ook in opname opschrift. I cannot take all this quotation because my time is up. Ik kan niet door de hele citatie gaan, omdat mijn tijd voorbij is. Yes, but the point is, Maar de punt wordt the gemaakt devil imitates everything. dat de duivel alles imiteert. Alles nadoet. Yes, and look, this is very important. En kijk, dit is heel belangrijk. Okay, let me see. As the future, okay, look what it says. As the future of the continents are reproduced with honoring accuracy, Als de karakteristieken van worden nagedaan, ja, van de gezichten, okay, and on the polish plate of the artist, op wat de artiest schrijft. so the character is faithfully delineated in the books above. Zo wordt het ook opgenomen in de boeken in de hemelen. Whose character? Wiens karakter wordt bewaard? Our character. Onze karakter wordt bewaard. Yet how little solicitude is felt concerning the records. Dus hoe weinig is men bezig daarmee met wat opgenomen wordt? You see that word record? Zie je dat woord opname? So the angels are recording everything we do. De engelen die nemen alles op wat wij doen. It could be in secret. Het kan in het geheim zijn. It could be a whispering when someone call you Het kan iets zijn dat je in stilte zegt. and wanneer say je something about Romeo. en je zegt iets over Steven. Whispering. Terwijl je het aan het fluisteren bent. The angels are taking notes. Dan maken de engelen een notitie van. Because you know, sometimes in Papiamento you say, Soms zeg je in Papimens Satan se surdo. dat Satan doof moet zijn. But he is not deaf. Maar hij is niet doof. He hears. Maar hij hoort alles. And everything that you say, En alles wat jij zegt, he use it against you. gebruikt hij tegen jou. So that's why we need records. Daarom moeten we opnames hebben. It says, yet how solicitude is felt concerning that record, En hoe is men bezig met wat opgenomen wordt? which is to meet the gaze of heavenly beings. Alles wat opgenomen is vanwege wat de hemelse wezens naar kijken. Called the veil which separates the visible
from the invisible world. Het wordt genoemd gordijn die de scheiding maakt tussen wat te zien is en wat niet aanzichtbaar is. Yeah, will be swept back. Als dat naar achter wordt geschoven And the children of men behold an angel recording every word indeed. als dat zou gebeuren en de mensen hier op aarde zouden zien dat de engel alles is aan het opnemen, Yes, every word indeed. elk woord en elk daad, Which they must meet again in the judgment. wat ze ook weer tegen moeten komen in de oordeel. And here it comes. En dan komt het. How many words that are daily uttered Hoeveel woorden dan dat dagelijks worden would uitgesproken remain unspoken? en of zou men niet uitspreken? How many deeds would remain undone? Hoeveel taken zouden dan niet gedaan worden? Yeah, so because we don't see them, Omdat wij ze niet zien, we think, we do what we want to do. dan denken wij, ik doe gewoon wat ik wil doen. I speak what I'm going to speak. Ik zeg gewoon wat ik wil uitspreken. Nobody is listening to me. Niemand luistert naar mij, So I do what I'm going to do. dus ik doe wat ik ga doen. I can play church, Ik kan kerk spelen, live like the devil in the week. door de week als de duivel leven. And Sabbath I come like a holy man En Sabbat kom ik als een heilige, with my Bible. met de Bijbel, Discuss the Sabbath school book. de Sabbatschoolles bespreken. God is recording everything. God is alles aan het opnemen. That's why we cannot play with our salvation, bro. Daarom kunnen we niet spelen met onze redding, broers en zusters. Okay, so we're going to close. We gaan dus nu sluiten. I'm gonna skip everything. Ik ga alles voorbij springen. Okay. It says, Dan zegt het. behold. What says that? 1 Corinthians 15. Yes. Ja. Okay. Behold, I show you a mystery. Zie, ik deel u een geheimenis. We shall not all sleep, Allen zullen wij niet ontslapen, but we shall all be changed. maar allen zullen wij veranderen. In a moment, in a twinkle of an eye. In een ondeelbaar ogenblik bij de laatste bazuin, want de bazuin zal klinken en de doden zullen een onvergankelijk So you opwekken. ask them the question, why this text? En dus, we hadden de vraag gesteld, waarom deze tekst? Many of us think that when this day comes, Want velen van ons denken, wanneer deze dag zich we shall be voordoet, transformed in a twinkle of an eye. dat wij veranderd zullen worden in een oogknippering. But this transformation Maar deze verandering is not a transformation of character. is geen verandering van karakter. When we come to this point, Wanneer we deze punt bereiken, we have to have the seal of the living God, moeten wij dan de zegel van de levende God al hebben. which is his character. Welke zijn karakter is. That's why it says, Daarom zegt het, by faith Enoch was translated that he should not see death. door geloof is Enoch veranderd en in de hemel opgenomen, zodat hij geen dood zou zien. And was not found. En hij werd niet gevonden. Why? Waarom? Because God has translated him. Omdat God hem heeft opgenomen. Okay, why again? Waarom weer? For before his translation, you see it, before, Want voor zijn opname, dus voor, he had this testimony had hij deze getuigenis. that he pleased God. Dat hij God tevreden, So not after, maar niet daarna. not then, Niet toen, before. daarvan tevoren. That's why he says Enoch was never, was ever under the influence of Jesus. Daarom zegt het, Enoch was altijd onder de invloed van He Jezus. reflected Christ's character, Hij reflecteerde Christus zijn karakter. exhibiting the same quality in goodness, Hij liet dezelfde kwaliteiten in goedheid zien. mercy, tender compassion. In genade, in tender mercy zeggen we altijd. In genade en in compassie. Sympathy, forbearance, In meekness. sympathie en in het volharden in zijn nederigheid. Humility and love. En liefde.
His association with Christ day by day Zijn associatie met Christus dagelijks transformed him in the image of him with who? maakte dat hij zich veranderde in de Image. in het beeld Yes. van degene die hij volgde. He was so intimately connected. Hij was zeer intiem verbonden. Yes. So when we see this, brothers, Dus wanneer wij dit zien, broeders, that is where we must come. daar is waar we moeten komen. Reflecting the image of Jesus. Het reflecterend van het beeld van Christus. That is the seal. Dat is de zegel. Christ's character, Christus karakter. his name, Zijn naam. written in our foreheads. Geschreven in onze woorden. Revelation 14 verse 1. Openbaring 14 vers God 1. wants to mold us in his character. God wil ons vormen in zijn karakter. So if we reach that point, Dus als wij die punt dan bereiken, we can pass to this judgment dan kunnen we door zijn oordeel gaan. without be judged, Zonder veroordeeld te worden. covered Dan worden we with bedekt the righteousness of Jesus. met de gerechtigheid van And Jezus. then he can present us Dan kan hij ons dan voorstellen, pure and holy, puur en heilig. without spot and wrinkle. Zonder een vlek of een kreukel. Yes, and the character is the only thing En de karakter is de enigste ding formed in this world dat wij hier op de wereld moeten that we gevormd can hebben. take from this world to the next. Dat wij de karakter is het Ja. enigste wat we kunnen meenemen naar, van deze aarde naar de volgende. Yes. So, to finish, Dus, nu om Romans. te sluiten, Romeinen 9:28. 9 vers 28. This is the work that God will do. Dit is het werk wat God zal doen. For he will finish the work Want hij zal het werk ten einde brengen. and cut it short in righteousness. Want wat hij gesproken heeft, zal de Heer doen op de aarde, volledig en snel. Because a short work will the Lord make upon the earth. Want het is een korte werk dat de Heer zal doen hier op aarde. So do we want God to finish this work in us? Willen wij dat God deze werk in ons tot volleinding brengt? To be declared holy, just, Dat we verklaard worden dat we heilig zijn en rechtvaardig? his holy life Zijn heilige leven, deze heilige leven, imputed unto me, die op ons is gelegd, his life without sin is een leven zonder zonde. will be counted for me, Dat moet ook voor mij gelden. and he will present you and I En dan zal hij u en ik unto his Father voorstellen aan zijn vader. with his righteousness, Met zijn gerechtigheid. and in a form that we have never sinned In een vorm alsof wij nooit hebben gezondigd. because of his obedience. Vanwege zijn gehoorzaamheid. What a wonderful work is this, right? Wat een prachtige werk is dit. And then we can pass from church militant Dan kunnen we van een bewegende kerk zijn to church triumphant. naar een kerk die overwonnen heeft. How many of us want to pass from church militant Hoeveel van to ons church willen triumphant? naar die kerk veranderen die getriomfeerd If heeft? that is your case, Als dat is voor u, I want to make a special prayer. Then we're gonna sing also the song. dan wil ik een speciale gebed doen en dan zullen we een lied zingen. And while the sister is singing, Terwijl dan de broeder en zusters is aan het zingen, meditate upon these words. dan moet u denken aan deze woorden. Yes, let us pray. Laten wij bidden. Father in heaven, Hemelse Vader, we have studied your word today. we hebben uw werk vandaag bestudeerd. We have seen this work of investigative judgment We hebben kunnen kijken naar deze werk van onderzoekend and oordeel. what you are doing for us En wat u aan het doen is voor ons in the heavenly sanctuary. in de hemelse heiligdom. Let us truths that we have understood today Laat dat de waarheden dat wij vandaag hebben begrepen be a part of all of us, een deel vormen van elk een van ons. and that we can share these truths to others. En dat wij deze waarheid kunnen delen met anderen. And while in the world all people upside down, En terwijl we in deze wereld zijn waar de mensen op de kop lopen, we can give them these truths. dat wij hun deze waarheden ook kunnen delen. That is, Jesus is in heaven, Dat Jezus in de hemel is, interceding
aan het bemiddelen. for all who believe in him. Voor elk een die in hem gelooft. That's why we pray, Father, help us, Daarom bidden wij, Vader, help ons. forgive us Vergeef het ons. of our sin, Vergeef onze zonde. give us victory over every sin. Geef ons overwinning over elke zonde. So when that time comes Zodat wanneer de tijd and the aanbreekt probation close, en de genadetijd gesloten wordt, we will be called just and Dat- holy, dat wij heilig en rechtvaardig genoemd and can worden. enter into eternity with you. En dat wij in de eeuwigheid met u kunnen doorbrengen. Amen. Amen. In the morning when I rise, give me Jesus. Give me Jesus. Give me Jesus. You can have all in this world, but give me Jesus. And when I am alone, oh, and when I am alone, oh, and when I am alone, give me Jesus. Give me Jesus. Give me Jesus. You can have all in this world, but give me Jesus. And when I come to die, oh, and when I come to die, oh, and when I come to die, give me Jesus. Give me Jesus. Give me Jesus. You can